Kijk, goeie kerels, ik heb toen mos nog naar noedels getraaid, man. Je ziet naar brandnoedels. Nou, ik heb al die video's gekeken van hoe die mensen zo suffer zien. Zo, ik het geweten wat moet ik verwacht. Ik ga een beetje tafel zien, jij zwart pak. Ik het geweten. Ik ga een tafel zo, ik weet, oké. En ik zie ook van die erg sterk koos en ik hou niet van dat dingetje wat zo lekker brandt, maar niet zo erg, man. Toen draai ik nou die dingetje, zing ik. Huh? Nee, jong. Man, zijn tranen lopen. Like, je zit een chop onions. Je zit een chop onions. Nee, jongen, kijk. Toen, ik heb dit verwacht. Maar niemand heeft mij gewaarschuwd van die afterscene. Die afterburns. Ik praat van Mr. Toilet, hè? Nee, jong. Je poepel is aan die brand, man. Als jij niet op je toilet zit, voelt ze een rocket wat steeg. Want het is net vlammen. As anything stronger than pain, maat. Nee. Huh? Nou, ik wonder nog net. Hoe voelen mensen zo poepels? Wat elke dag hier die brandkoos eet, jong. Dat blijft zo on fire, hè? Je kan zeker 4 hoekje vat, nee? 4 hoekje vat. En hij man zijn akkies druk. Als dan hij 4 hoekje in die brand, jong. Als lion, jongen. Nee, niet die noedels. Na bij mij weer, ja? Hoe komt hij goed eet? Huh? Man, brand je ding nou, oh nee, is nou voorbij, zing is voorbij. Dan voel je, je maag is niet zo lekker niet. Het is nog gewonnen. Nou ga je. Big mistake. Een spannetje, maat, jongen. Je wil niet zeggen, aas vallen in die water, hoe maak je water?